na zo'n minuut of 12 hier op die Wageningse Berg. Van Oostrom, nu Heracles. Bram, die dan een aanval onderbreekt. Heracles kan er in de aanval blijven via deze man Poel. En via de voet van Van der Klift wordt het een hoekschop. Snel genomen, Hannes Lalopua. Ingekopt, gepakt door Suvé. De man die inkopte was Bossing. Van Iersel doet hij knap. Lalopua met een knappe balbehandeling. Buitenom gaat Van Iersel maar breed leggen. Dit is natuurlijk goed. Schot zonder overtuiging. Van Oostrom met dit tikje. Goed uit zijn goal komen. Nog is het gevaar niet geweken. Lalopua. En dan nu een vrije schop voor Wageningen. Komt Wageningen goed weg door prima keeperswerk van doelman Suvé. Zeger Tollenaar. Gerdo Hazelhekke. Staat tweede op de topscorerslijst in de eerste divisie met 21 goals. Van Ozenbrugge en die andere middenvelder Van den Berg. Schot van afstand. Krol werd er toch door verrast. Reageerde toch nog goed met de vuisten. Van der Klift. Zestien minuten gespeeld. Kansen over en weer. Stand nog steeds 0-0. Aanval van Wageningen over rechts. Leushuis. Dapper. Wat Krol daar doet. Hazelhekken en opnieuw Krol. Goede goalie. Even leunen. Handig het hakballetje van Lalopua. Prijs. Oostrom stond daar. Ja, bedankt zich Poel. En die schiet dan zeer onbeheerst over. Kregen we er eventjes een dot van een kans om te scoren. Doet dat in de 20e minuut, althans laat dat na en daardoor blijft het 0-0. Kees van den Berg met zijn paas. Van Oostenbrugge ontvangt. Jan van Oostenbrugge. Hazelhekken zal paas op links, neem ik aan. Ja, natuurlijk. Van Vijfeiken. Aangetikt. En dat was nog net even nodig dat Krol die bal aantikte. Anders zou ongetwijfeld Leushuis hebben gescoord. Nu wordt het een hoekschop voor Wageningen. Het is inmiddels de vijfde. Heracles heeft er drie mogen nemen. Van den Berg. Van Pelt bij de eerste paal. Krol op de vuisten. Eus van Vijfeiken. Vos haar voor zich. Van Pelt naar achteren koppend. Van den Berg breed leggen. Dan ingeschoten. En Krol. Uitstekend schot van Oostenbrugge. Weer prima gestopt door Krol. Goede aanval van Wageningen. Van Pelt. Van den Berg, schot van afstand, van richting veranderd. En een goal. Ongelukkig moment voor Heracles. Van den Berg probeerde het op een schot van zeker zo'n meter of 20. En toen werd die bal van de richting veranderd. En daardoor was doelman Krol kansloos. Bakker. Hij is de vervanger van Bossink, die er niet meer bij is. Oostrom met de omhaal. Opnieuw Oostrom. Lalopua trekken. En dan een hoekschop weggegeven door Peter van der Leij. Invaller Jos Bakker dus met de hoekschop op rechts. Komt goed ingedraaid, ingekopt en een goal. Schitterende goal. De hoekschop van Bakker. Poel was er daar met het hoofd. En doelman Suvé was kansloos. De stand is gelijk. Twee minuten na rust. Kalle Oranen. Een aantal misverstandjes. Balbezit Wageningen. Van den Berg.
Gerdo Hazelhekken. Leushuis. Veel mensen nu van Wageningen in de aanval. Goed passeren. Van Eus van Vijfeiken. Ja, bedankt, zegt Hazelhekken. Oh, wat krijgt hij daar een kans. Een verdedigingsfout. De bal werd gespeeld naar Hazelhekken. Die kon zijn hoek uitzoeken. Nee, dacht hij, ik schiet me even recht in de handen van doelman Krol. En die reageerde attent. Pakt die bal, blijft 1-1. Van Ozenbrugge. Jaap van Pelt. Van Pelt zoekend naar Van der Klift. Paas kreeg te weinig hoogte mee. Mag je opnieuw doen. Opnieuw Van Pelt. Komt Hazelhekken. Stijlvol gepakt. Doelman Krol. Voortreffelijke goal hier vanmiddag. Van den Berg. Vrije schop. Van der Klift wint het dan in de lucht. En dan is het een goal. Ik dacht nog even aan buitenspel van diezelfde Hazelhekken. Kijkt u nog eens na. Van der Klift won ditmaal wel in de lucht. Bereikt de Hazelhekken. Hazelhekken scoort. Oh. En dan buitenspel voor Van den Berg. Daar maakt hij zich erg kwaad om. Maar waarom zo kwaad worden terwijl je de winst praktisch binnen hebt en de officiële speeltijd al overschreden is. Kalle Oranen met de vrije schop voor Heracles. Lalopua en dan de redding van Harry Suvé. Toch nog een kans voor Heracles in die turbulente eindfase. Maar Lalopua, zijn schot werd goed verwerkt door Harry Suvé.